Welkom allemaal bij Venray Beweegt, Venray Danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we allemaal fit blijven. En daarom gaan wij dat doen in samenwerking met Jansen Dansen en Sporten, met onszelf, Danshuis Venray, met Venray Beweegt en Perla Maas TV. Wij gaan filmpjes posten voor kinderen, jeugd en volwassenen. Schuif alles aan de kant en doe lekker met ons mee. Zijn jullie er klaar voor? Doe maar mee. We beginnen met lopen op onze plek, marcheren. Goed, we gaan de schouders draaien, even losmaken. En je blijft gewoon lopen. Gaan we de armen draaien. En dan mag je proberen ze helemaal naar achter toe te draaien. En blijf doorstappen. Heel goed. Gaan we staptik doen, opzij. Stap en sluit. Twee passen opzij. Goed zo, ga door. Nou komen die armen erbij. Eerst je schouder. Rond, rond. En je arm naar achter. Heel goed. En de laatste. En we gaan marcheren. Neem je armen mee op en laag. En op en laag. Nog eentje, overlaag en op en laag. Heel goed. Let op, we gaan de billen aantikken. Stap, tik. Je knie wijst naar beneden en je probeert die billen aan te tikken. Armen erbij en heel goed. Dat gaat lekker. Hou vol. Super. Kom maar staan. En je handen naar je schouders. We gaan twisten. Zij, midden. Hebben we de draaiing in je rug. Hou je navel goed in. En maak je lang. Nou wat sneller. Zij, zij. Heel soepeltjes. En blijf ademen. Heel belangrijk. Neem je hoofd maar mee. Netjes. En de laatste, marcheren. Armen op. En laag. En op. En laag. Staptik. Sluit bij. En de laatste 4. 3 en 4. Netjes, schud je benen even uit. We gaan door naar een oefening voor onze balans en voor de armspieren. Dus die gaan we ook even goed bewegen. Kom maar staan. Tenen recht naar voren. Je knieën zijn losjes. Maak je lang. Trek je navel in. Armen gaan opzij. Beginnen we met ons rechterbeen. Til op. Op. Tik voor. Op. En sluit. Op. Tik voor. Op. Opzij. Goed. Op. Zij. Gaan we naar achter. In. Nou probeer even te staan. Tik achter. Nog een keer opzij. Je tikt alleen maar aan met het puntje van je teen. Komt-ie? Ander been. Til op. Voor. Op. In. Is je navel nog goed in? Op. Zij. Op. In. En dan moet dat standbeen hard werken. En compenseren.
Om te blijven staan. Op. Achter. Heel goed. Opzij. Uit. Hou. En de laatste. En we gaan door met de armen. Je reikt opzij. En je reikt opzij. Pak een ster. Pak. Strek je arm uit. Gaan we snel. En. En we draaien de handen. Draai achter en voor. Zorg dat je goed blijft staan. Dit voelen we al een beetje aan die armspieren. Dus we mogen niet zakken, hè? Hou ze schouderhoogte. Goed zo. Duw achter. Duw je handen naar achter. En die rug blijft op. Duw ze zo ver mogelijk naar achter. We gaan weer sterren pakken. Heel goed. En draai je handen achter voor. Maar ik begin het al goed te voelen. Hopelijk jullie ook. Duw ze naar achter. En probeer je schouders laag te houden. Hè? Belangrijk. Adem door. We gaan nog een keer die sterren pakken. Komt-ie. Rijk. Probeer ze te pakken. En draai die handen van achter naar voor. Hou vol, hè. Kom op. Duw ze naar achter. Nou, let op. We gaan nog niet stoppen. We gaan een trapje omhoog. En omlaag. En op. En laag. En de allerlaatste, hou vol. En laag. Heel goed, schud goed los. Zoek allemaal een plekje waar je kunt gaan liggen. Dan gaan we door naar de grondoefening. We gaan door naar de buikspieren en we gaan stretchen. Dus kom maar liggen. Zet je voeten aan de grond. We beginnen met ons hoofd. Die gaat op en je schouders. Hou vast, rol af. Hoofd, schouders, hou vast, rol af. Doen we 8 keer, doe maar mee. Eerst je hoofd, dan je schouders, handen naar voren. Kom op en op. En rol af. Je blijft kijken naar het plafond. En kom op. Nou, nog 2 keer. Schouders. Hou vast. Rol af. Netjes. Maak je even goed lang. En kom zitten. Doen we de voetzolen tegen elkaar. En dan ga je even wapperen met je knieën. Even losmaken. Strek je rechterbeen naar voren. En til je armen op. Maak je lang. En kom naar voren. Mag je je knie, je enkel of je teen vastpakken. Hou nog 4 tellen. 4, 3, 2, 1. En kom op. Andere kant hebben we ook nog. Ga rechtop zitten. Maak je lang. En reik ver naar voren. En hou vast. Nog 4, nog 3, nog 2 en 1. Goed zo. 2 benen naast elkaar. Probeer weer rechtop te zitten. Goed op die zitbotjes, lange rug. Armen gaan op. En reik naar voren. Hou vast.
Je mag je knieën een beetje ontspannen. Hou 4, 3, 2 en 1. Rol op. We gaan naar voor, naar achter, naar achter. Zodat het geen statische stretch is, maar zodat je lekker doorbeweegt en tegelijkertijd lenig wordt. En de laatste. En schud los. Dat was het voor vandaag. Hartstikke leuk dat jullie allemaal meededen. En tot de volgende keer.